En mij van ik zag Jan niet over dit. Zit je dan met snow hebben? Alle prominenten die we vinden. Ja, ja, mooi hoor. Ja, ik had nog een M. Dat is toch meer of niet? Ja, dan ben je zo'n beetje gast erheen, maar wie had... Ik had een directeur. Oh, had een directeur. Wat is bij een radio? Kom even mee. Had er wel zo'n jet? Jazeker wel. Oh, gelukkig. Maar kent het wel door de strek, hè? Nou, ik had een extra large had ik nog. En dat, Extra laat, dank u. ja, sure. En dat, maar dat slaat net op buikje, hè? Zit al een hele onderbaan hoor. Ja, prachtig. Dit is natuurlijk jeugdsentiment. Dus die nog mooi op jou is. Nee, voor ik wel, hè? Maar dit is 20 jaar. Moet je net tegen Kim vatten? Nee, absoluut niet. Dan heb je net een bobo die niet zit nog niet, hè? Nee, in de kachel. Daar is Wim. Wim met ons. Hoe zit het? Ja, geweldig, Een vraag binnen, wil je hem van Noordwien op de foto met een t-shirt? Toen zei ik, komt Frederik Mickey, daar hadden we de directeur en we hadden de deputaire. Dan kun je wel met z'n allen voor hem op de foto. Ik kan er tussen niet staan jongens, dit wordt een officieel.